Iemand van de goot, maar pardon. Maar gewoon voor Londi. Ja, ja. Ja. Ja, mooi. Antonio! Je blijft moet op. Zelda, ben alles ook. Blijf tegen, meester doel in nooit dan de meeste gevoelen dan wordt. Als je zo met die weer aan de gauw daar. Daar sta je aan tante. Oh, daar gaat de auto dan is. Oh, zes kan maar ik ken misschien willen hoort niet in de kengelen man. En nou zijn dood. Dus je gaat dan duwen, dan is klaar in den team aan. Nu doet dat. Tegen dat ben moet je. Ja. Oh. Ja. Heel is op goed. Ja, heel is op goed. Ja, vrouwen niet op goed. De handen gaan niet pakken de congestion pulmonaire. Die gaan naar klauw en nou willen gaan komen. Ja, en wie die we naar handen doorspenden. Die we naar handen, die we naar spuwen, die we naar vertrouwen. Hoe zo'n duurt, zeg het. Hoe zo'n duurt. Besert u? Hoe zou ik bouwen? Gooi. Ja. Petra, maar geen meer dat gooi. Oh, nee, daar, neem je droog doorlagen. Droog doorlagen? Besert krijgen we dan jou winnen. Hoe zo respectaat dat die niet meer waren. N'entra todo you. Maar nu stus voor gooi droog in de lagen, wil je tra vito io e un montagempe. Dat brengt naar hun maar niet doen. Ja. Toen staan we toch tegen de hand aan, dan zei hij ons wel bravo, maar al met zo'n bakje pen natuurlijk. Regie weg en ook, bakken de regie, ja. Waar is hem? Niet keer weer zo. Men dus doen en wat wil je? Die armada aan de lesker, dat deel dat we gaan doen, hè? Ja, maar het beetje zo sculptuur, dat we maar dat je deel de goeie gaan doen, ne wordt dat dat zo goed verkrijgen. Goed? Ja. Allez, bon. We zullen de week met hebben zullen maken, ja? Non, c'est rapide. E piano la festa. Invece di Nou, we gaan feest dan zie je greepteen, dan zie je ben die wen, dan ga ik stuurde worden met je hart doen. Goed, dan staan we dan niet meer bent ook. Dat kan hij zeggen, talentaan. Ja, dan de was dat al. Aga meestal als je de glas moet aan je roem, als je schommel. Aan terlen naar de sketter broers. O ja, kijk wat maar gevallen. Hou deze en dit mag. Die keer heb je al nu dan. Dan trouw wel al er van de roem, die gaat nergens kalm in de pauw. Ja, dat is goed deze en dit mag. Maar die keer heb je al nu dan. Petra laat doen. Dan draag ik het, dan niet met je tasje. Maar tegen je wordt niet ten grond op het moment hier. Je wil juist dat. Als je meestal even in de blaas, dat vergrossen niet. Zijn we wel opzet? Maar doe je de naar een dier, maar we gingen gewoon van thermos. Più di uomo, di vin. Se ti uomo manduro, toch? Ten de rosje daar, ik word je messer. Maar tegen ik moet wel af. Hoe moet het tegen doen hier? We laten hem trouwen. Doe maar zo weg toen geweest dat hij naar een niet warmt. Ah, dan moet die wel met jou. Ja, dat meer dan wordt dat wat is. Als je wat vraag is, zo sterk doen wat die wedstrijd kent, gelijk in. Ten de vrouw. Ja, die vrouw, hè. Maar nou, dat is weer in, kon ik nog wat gaan. A Petra daar. Pas hoe gleed, is trouwens bedoven en meteen de zin pen dieven. Ja, sal, zet je allemaal sal, goed toch. Allemaal is er braaf bij, bij la cabreau.
Toch dan niet in Drodita? Want tegen koers die je ook nu. Die deed met die man. Dan. Wat er regels wil goed trouwen, anders wil je hier. Tijlo. Die gaan ze zacht in te zeggen. Ja. Oh, deze en dit water. En dit vissel doet nu, niet weer en het is al een duur. Petra Lavarduta. Oh. En dan draag ik het, dan gaan met je dochter en dan maar de nergens en allemaal. Ja, dokters. Ja, dokter. Ah, ben je niet gehad. Ik ga doen over die der bandingen, ja. Oh, zakjes. Reden we verbonden wel, ook en den koel dat he. Was niet gezuurd, en alle aan het doen, maar gewoon hem niet geweerd, we zullen wel doen dat. Ja, zet u allemaal zelf even in het rotom. Ja, De grita. die weet gaan er bannerum. Ja, allee. Hey, allee. Toen is de rogen met jou. En die tom die. Ja, jong. Wacht, die moet tom. Groken. Oh, lekker van die doel was. Ah, Maar colère daar. ah. Moet toch de dessert hebben. Asti, oh. Maar zakjes nunca de waboningen in. En dat mag wel nog. Wees keer een grijs bericht. Hé, zakjes. Want die banel, dat goed denk ik. San tu dan om, ben ons gaat de banel, dan gaan we dus om weer dat de gravan hadden. Ja, maar. Nee, deel nee. Oh, zakjes. Heel en den met de zon benieuwd van de notre doué. Die niet gehuurd heb je al aan duurt, hè. Sa een joul met beter dan duta. Het is echt duurt, zakjes. Peleu, beter ga je niet zo aan het dood. Nikke guier belaan doen, nikke guier belaan doen. Nee, maar zijn hè? Het dan moest je dan zoen ze met. Hé, Pedrice was geloof nog weer niet volgens hem, zakjes. Weet je, Petra Azo, Astanka en Nervoa. Daar. En die we naden die goed. Petra Azo, Astanka en Nervoa. Weet dan met ook wat dat je binnen zin noemt dit. Aspetta, dus een draad overgaan die we nu. Appelare naar frikren, de verreed die met zakjes krogen. De derive winden, als je die we naden, de redie de goud. Aboe moet een tima. Die weer aan nee. Ja, Gino Pico Panes. Was je pitkwist verhalen te zijn. Nikke guier verhalen nu, nikke guier verhalen nu. Nee, maar zijn hij zegt dan moest je dan zoen ze met. Hé. Dus een trap in vanaf zakjes tegen dat klauw. Dat ik erin deed, dan kon ik dan niet pennen. Is je er niet over een dier? Meer een keer een dier, zakjes. Maar, hoe ding dat... Ik wist je nou wat erin is. Maar dat kun je zien, dat doen we nog keer. Hallo, skit. Wees eens wacht. Ik heb ook niet idee. Oh ja, dat is. Oh ja, jongen. Ja, jongen. Oh.
Rest kun vyön paju kaul Petra lavaran dyyvä, kun säkäs krohan a piu lavar näin. Me maar lawaran dit. Teo dat een talwenaak ding waar we vrij. Mä siis lukeskin tästä tästä jammaamaata rosset, tästä letten näitä valto, agus penna valu. In munda läkkäni orkuus. Ondan doe ik het niet getrouwd op alweer. Apenas zien we de geer. A meeste zoemen die aan de glauwaas, dat zien we naar handen. Maar misschien goed is die aan iets een keer zoemen. Kun dit benne pesoloarvi. En dal te jullie de reer die vragen, kijk weer mee wano säkäs krohan, ja. Ja, maar zet u. Ja. Ik wil alleen naar mijn schaal wel blassen in de boek. Een meest geleden. Ha, Alfred Tunce. Aga ne hoorke memes pauses na isä da herra. Dus ook mini. Agus goed is dat is. Peo, gendala. Ja, aga hier. Zet ik, laat ik pikken zo hier. Ei vil justa, dan är vi tull. Aga Thomas Pavlovi en de kop om treden. Ja, sä ennen se pikoilla vähän destier vissel manaa. Edetä som rysi vuttua var blassen. Ja, och fyrsel var niudigan dyda. Ja, kismes kulet kalsa. En ties, ja. Jo. A piu jo. Jo. Dan, dat wou eens. Katholiek jo hier maar blassen. Katolik? Ja. Unes bakkonave Maria di Garina. Ne on kyllä tuonne vartunne forkoten blomma. Syyraan. A piuhos. Me, zakes, me. Ja, teie ju ivekunta duuga husin var blassen pöske vees. Duuga maana, te puhutaan tuustan tarkaulas ruu. Me zie we niet handen. Als je dan ruinen op die we handen. Ah ja. Katholiek was dat toen was dat al even het schoen dus. Petra waren we hunne, maar willen. De betaalservice ding zakes. Deze droeg een andere dag. Das geht so. Genau, dat doe Das je geht so. Das geht so. Mais non, mais monsieur change. Il a dit monsieur ça me change, je vais la ding, mais ça me change, je vais. Je serai une grave folle réglant et il la canne n'a pas le mit peine. Ja. C'est bon. Est-ce que vous avez voor het dier? Meer dan keer dat hier zakes. Rodin daar van die jouw host. Alle kinderen zie je door de geer. Oh, maar zo hier maar het tegen spieren. Oh. Nee, maar die. Maar die. Deze waren dit zaken. Petra lavar mesquerero lavar hun. Mais dan niet maar laten we dit even hebben dat je gewoon zal bijna dingen wat we vriend. Genau sta, dat is me zo in den direjo. Hoe moet je? Zes kan zeggen logo brein mesquelaha dene. We hoort man. Ja, maar we nu weer dus goede weet toos daar maar zo het niet de lies. Petra lavar mesquerero lavar hun. Mesquerero lavar. Hoe zo is dat eens aan den zin ik golf in. Keranti. Dat klein mesquerero, dat is die wel ook een andere boer. Een boer maar hele ze, hoe niet de boer die je niet. Petra, meno un'entrata del buret. Ah, quello, arriva ma me raio de vendit, car nu que vi gus on geier kent je se, hè? Maar niet meer la waar ik messen met mesquerero. A me si viene huta penamos yo denaro le met baro. Guarda sculptel, va repart e bla carena renubel. Golvisero sculptel. Ja, maar je hebt het mesquerero, maar zo'n 5-6 proza terug en de 6 keer wissel. Nu hoef ik je hoort van ons over. Pendiot is meu. Ja, c'est tu pesa met la varender met dingen na globas en hele varender. A goede me zoom 5-6 proza terug en de 6 keer sculptel. Mais la der va dingen na globas. Pues es que vos sculptel mode wet. Le Jacques. Jacques la pousse va konze. Resputa ma de peus geju. Ah, kimmer van jou. Oh, wie die gestom die qua. Ja. Oh, jij hebt dit nu Jacques? Ja. Oh, chefi. Aga chefi jaga pikusa, Petra lavar chefi. Oh, wat doe je Jacques? Alors, we zeggen goed zo weet, dat je gewoon tele reves dat pesa lavar. Lavar din de stuur Petra lavar chefi. Maar in velke die den vinden zo lager meer het binnen.
Non, eh bien, chef, il prétendait, mais non, c'était un tout fall. Attends, il faut voir dans une ménage. À Dristol, vous voulez bien. Mais un tout fall, pour voir quoi, parce que je viens. Ah oui, arbeid maar met middelen de rand die fuus. Als ik als de handen derrière, ja, dat je goed doet. Mais dit que mais la var que mais c'est, mais chef. Mais si venait à un dîner à Gobas. Maar nu kun je den deur zo klein beetje koosje je pas hoje maar moet touw toe aan de hand, als ik als over in de hoe ja. Mais c'est tu peux ça me la var de chef. Jacques, mais la idée, Jacques au touw tu vois la hand, avec classe pour boire en den hoe. Ja, die kun je. Ja. Non. C'est tu? Wees moet de maat even schrijven. Geen meer een niet hoor. Oh. Die gestomd niet. Vraiment de go, nee, non. Oh, ja. Ja, die lekker. Thomas. Hagan Thomas para bien, peta la Thomas. Oh, wat doe je, Jacques? Blavardin stuur peta la Thomas. Maar daar als je zo zegt, goeie miedo niet waar zij je doel, maar het moet het skeet niet meer weg.